Dit programma wordt mij mogelijk maken door vakantiepark Klein Vaarwater, de afslag wonen en loon- en aannemersbedrijf Nachtegaal Ameland. Je hebt burgemeesters en burgervaders. De burgervader pleert hemzelf in een traditie. Weet wat er bij komt en wat zijn taak is. Het hoedjen en noedjen van de mensen. Een vleugje paternalisme en stommersbesef jet erbij. Maar warmte grif ek. Een erem om het schouder, een steuntje in de reg en soms een vermanend vingerke. Als ze dat goed docht, dan krijgt de burgervader die warmte ek weerom. In goeie en in drege tijden. Nou, goeie. Nou, goedenavond. Nou, wat leuk. Ja, kijk. Beerbulken. Bart, kijk maar. Zo. Juster gingen we hier de vrouw met de pet en nu Ja. hebben we de heer met de hoed. Ja, zeker. Wat leuk. Welkom. Ja. Ik wil eigenlijk even wat share maar Ja, het is doe ook maar. veel. Ja, maar wil je op maar dit waar nog 4 minuten moeten staan of zullen we gaan nee, weg? we gaan naar binnen. Ik ben hier het meest, moet ik eerlijk zeggen, maar lezen. Ja. Ik wil op aanwonen op mijn enige regelmaat vregen. Ja. Het is heel gek, maar dat is een kritier. Maar hier, ja. Als dit nou weten hier, dan ik ben er even op taart, want Amelon had toch iets bijzonders. Ja, In de zin van dat dat een soort vrijstaat Heerlijkheid. Ja, Vrij de heerlijk. vrije heerlijkheid Ameland. Ja, nog steeds. En dan gaan we het over Santje, 16e eeuw. Nee, heel goed. Santje 100. Nou, het had heel lang een vrij heerlijk hier geweest. Ja. Tot de Franse tijd. Dus Ameland was helemaal zelfstandig. Ja. Ja, dat net eens bij Nederland. Nee. Bij Nijgen. Ja. Je ook wel weer. Ja, jou ik. Nee, want ik heb gehoord. Oh ja. Zullen we naar binnen? Ja. Best. Heel smaak squat. Foei. En jouw paken, wie dat diezelfde paken, die doe ik wethouder Ja. weer? Ja, In? Beenbulker. Wethouder ben je Beelker Ja. in West-Dongeradeel. West-Dommerendeel. 24 jaar Rietslid. Holwert? Holwert winnen hij. Ja. De familie komt uit Holwert al sinds eeuwen. Oké. En uw paken en uw oerpaken, ik zit in de politiek, wie gemeenteraadslid, oerpaken. En paken, mijn paken, Beenbulker, ek. Ja, dat weer een hele wieze man. Hele wieze man. En die zit overal in. En ik voor de ARP? ARP, ja. Ja. Uw oerpaken het zelfs wel in debatten was met Troelstra. Ja. Dat weer en dat weer een hele principieel man. Uw oerpaken. Nou, ik denk dan maak ik maar in de politiek. Nou, dus actief voor het CDA, of toen nog AR, CDA, dat wie zit correct in die tijd. Maar een jongere van 12 jaar toen hier. Ja. In de oud, in de jaren 70. Ja. Waarom kies hij voor de ARP? Nee, hier keer ze voor het CDA. Oké. Ja, dat wie alleen Waarom kies hij voor het CDA? Ja, nou, dat wie alleen van de punten. Want wie van die Arios. En de Arios wie vrij principieel. En die wie eigenlijk in het CDA. Ik weet net wat het is, Ario. Arios is de jongerenbeweging van de AR. Oké. En daar leer je het vak. Dus daar zie ik wel in. Ik ben voorzitter van Arios Leeuwarden. Nee. Ja, maar toen ging je de keuze al maken van Ja, ik nee. die En christendemocratische toen dacht ik, en toen kant weer op. die hele discussie over het CDA. Ik zei, daar wil ik heen, dat is het. Waar ik hier de pest onder die verdeeldheid van KVP en AR en CH.
Want er zijn mensen die kon het uitlezen, nou ik net. Maar dat is hier in zondag. Hè? Ja, Je bent ja, jongeren, eindzondag. ja, maar dan word je toch naar de PPR of naar de PSV? Nee, beste man. Nee, verschrikkelijk. Echt weer? Ach, die polarisatiegedachte van Den Uyl, die man die hong met de keel uit, dat is verschrikkelijk. Maar daar zie je toch het idealisme? Ja, dat is het idealisme. Maar het echte idealisme zit bij het CDA. Hè? Nah. Die brachten dingen samen. Hebben we nog politieke discussie? Ja, leuk. Ja, maar dan ging ik ons... Nee, maar er is natuurlijk het standaard Ah, gezegde van... Ja. Als je voor je 40ste net links bent, dan klopt er iets net. En als je na je 40ste net rechts bent, dan klopt er ook iets net. Nou, en maar, ik ben beide net. nee. Oké, nee, je bent wat ik midden heen. Ik ben al... Ja, Als nee, je CDA midden links partij en neemt. midden. Nee, maar ik ben vooral benieuwd. Woon je Nee, ergens ik rond zeg- je 20ste... Ga je twijfelen als het Nee. die Nee. christendemocratische richting wijzen moest of net? Nee, ik kan nooit twijfelen. Nee? Nee, want ik vond het eerst interessant. Maar ik ben wel bewust van het lidwezen van deze familie. Ik denk, ik ga net in een andere partij. Ik wil die traditie voortzetten. Maar waarom? Ja, nee, nou ja, moet je praten. Ja, oké, sorry. Ik wil niks meer vreden. Dus, dat is één, dat speelt wel een rol. Onbewust speelt bij mij dat een hele grote rol. In Ja. Spaken zei ik altijd, ik zul je daarmee opvolgen. Nou, dat vind ik heel wichtig. Eervol. Nou, nou echte politieke afweging. En dat meer ik oprecht. Het CDA wie een brede volkspartij. Wie, hè? Let op mijn woorden. Daar voelde ik mij toen heel erg in thuis en een heel soort mensen. En dat het te krijgen dat je net altijd in de politiek is het gewoon, ik net zo, links en rechts. Want die moesten toch altijd enorm soort wetten bij de wind waren. Maar de christelijke idealen, dat speelde natuurlijk toen vol meer dan nu. En we hier een hele interessante discussies in de partij. Wat moet die grondslag worden? Hoe moet die eruit zien? Nou, daar ben ik mensen om verketteren, maar mensen die de partij verlitten. Maar ik denk, CDA, brede, en dan kan iedereen onder dak. De bergreden van Aantjes, die spreekt je overal. Aantje spruts mij net gewoon. En dat meen ik Maar echt. die had toch... Ik weer toen al een Lubbersman. Ik ben altijd een Lubbersman. ja, maar Aantjes wie toch degene die, Ja, hij die deed zeg dat maar, heel goed het verwerken. ideaal van de CDA eigenlijk het beste verwezen koor, dat nemen ze. Die bergreden van op hem, dat, toch? ja, op dat stuit. Ja, ja klopt. Wie ik zei, ja, er ging echt een siddering door de zaal. Ja, dat gebeurde wat. Je wint erbij? Ik weer daarbij. Echt hier? Ja. Ja, toen ging ik naar alle congressen. En wat spruts mij aan, dat daar toch echt een hele sociale component in zit. Mis ik nou heel erg, vind ik net verstandig. Maar er zit toen volle meer een sociale component in. Echt solidariteit enzovoort. Nou, ik denk, ik hoe net naar de Partij van Arbeid, want dat wie mijn eerste ideologisch kijkt, dat is het saist. En Den Uyl wie een drummer. Nou, en Wiegel, ja, dat wie een humorist. Ik heb wel naar die debatten met skitterend. Maar ja, dat is wie mij toch jochts. Dus nee, het Maar je komt krijgt uit de jaren 60, je zit in de jaren 70. Ja. De vrouw had het bol van idealisme op dat moment. ja. Het wordt idealisme in jaren 70, nou ja, die combinatie is nooit best zo sterk geweest. Flower power enzovoort. Ja. En dan kies je over een beweging die in die zin net idealistisch is, maar die behoudzuchtig is. Ik ben het toch net eens, want er weer in dit een hele soort jongen weer erbij. Wij hier echt, we weer idealistisch. En wij vielen niet Maar wat wie dan het ideaal? Ja, wij vielen niet dat het iets gebeurde. Ja, dat is moeilijk. Ik besef dat het wel moeilijk is. Het is altijd wel weer meer een gevoel. Ik snap wel dat je... Nee, maar ik snap wel dat je een soort van groepsvorming gaat willen. Ja. Maar wat wie het ideaal? Wij wonen hier als partij in die jaren 70. Ja, een goede vraag. Nou, een eerlijker en socialer en volle meer letter ik op het rentmeester. Dat weet ik nog. Oh, zo'n secuur, nou dat heerst nog alleen niet meer net zo. En maak er de versteen. En toch ik christelijke principes van naaste liefde. Ja, nou ja, we zijn wel in de tijd dat geëmmer van die polarisatie en van acht en dan uil en wiegen en het houden me net op en dan weer verwit naar elkaar. Dan kwam er weer een kabinet van 8 mei dan uil.
Na een paar maanden weer die we voor het water geëmmerd. Maar dat weet toch En toen kwam Lubbers en eindelijk nieuwe bezems en toen kwam uw loon vooruit. Ja, nou, en dat weer het einde van de echte ideologische politiek en het einde van het idealisme bij. Ja, en nonsens is het einde van het idealisme. Ja, en dan ben we. Ja. En daarom zitten we nou maar die populisten zo opgeven. Omdat die idealen net meer bestaan en omdat die grote politieke discussie net meer bestaat. Nee. Dat is eigenlijk dankzij die brede volksbeweging in het midden. En dan helemaal de doener die dan dat beetje idealisme wat er zit ook nog voortdocht. En daarom zitten we hier nou en zegt je nou van, nou ja, het wordt wel een beetje lastig om de mensen nog te interesseren van politiek en van maatschappelijk bewustzijn. Ja. Nee, maar... Ja, hetzelfde in. Hebben we nog even een time-out? Nee, maar luister. Nee, maar ik bedoel, ik zit natuurlijk wat te stoken. Maar ik bedoel, politiek had toch echt die Polen nodig om... dat is exact. Maar je uiteindelijk wel bij het compromis uitkomen. Je mag ik elke keer weer discussiëren. Ja, maar dat vind ik dus nog te min gebeurd. Vind ik echt, meen ik. Weet ik nou waarom het CDA in deze regering stapt en ik hoor er helemaal niks van. En wat voor thema's gaat het dan? Ja. Ik heb geen idee. Nee. Ik wil weer behoefte dat mensen zeggen, en dit is wat we versteren en samen we dat vertalen in de politiek. Alleen ik zeg aan de andere kant dat het net meer redt. Maar ja, wat is dan? Want je kan wel heel tijd erop, ik luister naar de bevolking en wat daaruit komt, dat geven we dan dwang, hè, de nieuwe democratie. Ja. Wat dat we een mooi woord nemen, wat natuurlijk onzin is. Dan ben ik wel de sterkste die het meest roepen. En je moet als politici en als overheid, maar ik altijd goed zwaar van die geen stem hebben, of die het aan het heren laten, of die het verdwijnen tussen wal en schip. En dan ben ik zo bang, maar wat er nou gebeurt, ik met populisme, dat weer een heel soort mensen de dupe worden. Johan Wien, wethouder van... 93, 94 en 98, 2001. 98, tot 2001. Ja. Ik vond het mooi dat wethouderschap. En toch, weer dat crisis. Wij hadden toen een hele rare periode. Ja, wij hadden ten eerste een nieuwe burgemeester, Loekie van Maren van Balen. Ja. Nou, dan waren we het toen net echt door hem. Een zeer charmante, grappige vrouw. Voor mij ik had er nooit iets charmants in ontdekt. En ik ben best gevoelig voor een vrouwelijke hoe heet dat? Charmant heet? Ja, charme. Maar maar dat wie het is toch een leuke vrouw? Nee. Gewoon, ik bedoel net als collega, want dat weet ik natuurlijk helemaal net. Maar wij haar dagelijks meemaken weer rampzalig. Punt uit, rampzalig. Ik viel al heel gauw aan, deze kind dit net. En hoe kaast dat heel dit aan, hoe praat er over en hoe is er mij evalueren dat ze toch beter doet en dat we haar helpen kunnen, of dat het hulptroepen komen, of dat we... Nou, maar dat pakte ze nooit op. Het zit net in de vingers. De staat weer te problematisch, te groot voor haar. Had er een moment geweest dat je als wethouders een soort besluit nam van dit komt niet meer goed. Ja. We moeten iets in gang zetten dat we van haar al kennen? Nee, we hebben besloten dat we ons probleem bij de commissaris daar lezen. En dat hebben we die op de wonderlijke datum 11 september 2001. Ja, dan viert je dat moment nooit natuurlijk. We kwamen waarom? Van de commissaris Nijpels en toen weer dat op televisie. Dat is ongelooflijk. Ja. En in diezelfde weken... Maar wacht even. Wat zou je in de commissaris Nijpels? Nou, dat zei ik net. Nee, dat bloot altijd vertrouwen. Wat weer het boodschap in de commissaris Nijpels? Nou, je weet het resultaat. Ze is in oktober afgetreden. Ja. Dus dat is een maand na die ontmoeting geweest. Na half september. En krijgt in die maand waar ik burgemeester. Hoe is het mogelijk, hè? Dat is toevallig. Ja, maar ik weer in die 11 september en ik weer... 3 september? Nee, 6 september. Wie ik bij de minister. En toen jij ik burgemeester van Kormeland geworden. Hoorde ik van de minister. Ja. Het is promotie om voor wethouder burgemeester te worden. Okay. Maar viel dat net als degradatie van een als je hebt vast zo'n boeiende stad naar zo'n dorp? En ik heb altijd gedacht,
krijg ik dat kalmer gevoel wel. Ja. Nee. Het is een passlag volk. Nee, dat krijg je niet. Dat heb ik puur te krijgen. Dat de volle letter in je leven der komst. Ja. Ik ben al, hoe oud ben ik? 48. Dat rest niet meer. Dat rest echt niet meer. Dat, Nee. dat moest ik niet willen. Ja, maar je fietst een beetje op je vraag in. Is dat zo? Ja. Als bestuurder van een als middelgrote bestuurder. stad naar een dorp. Ja. Nee, ik heb A, in Friesland blijven. B, Zoveel gemeenten ben er ook niet in Friesland. Nee, het wordt ook net beter wat dat Nee, betreft. en ik viel me als een vis in wetter. En je toch op dat moment natuurlijk, je bent 48. Ja. En je wilde heel graag burgemeester worden, al Ja. jaren. Dus dan is dat een heerlijk gevoel. Ja. Je hoort van zijn provinciehoofdstad, maar je wilde graag burgemeester Ja. worden. Dus dan ben je blij met burgemeester Kolm. 48 hier, termijn van 6 hier, dan ben ik 54. En Ja. dan kan ik dan als burgemeester die stap zetten naar de grotere Ja. gemeente. Ja. Nou, Dat is net slagen. Nou, die vraag ik verwachten, maar... Daar kun je heel mee variëren. Nee, maar wacht even. Nee, maar Ja. dat wordt heel persoonlijk. Toen is mijn vrouw stond. Ja. En dat is net zo makkelijk. En dan heeft het nergens zin om. En ik was toen droegen toch de mensen van Kalmelo enorm. En oud worden. Nou, toen heb ik besloten, maar wij hier toen, mijn vrouw en ik, de correct oorhoorn, zullen wij zoals de derde heen. Het kind, altijd kinderen, maar het nog. Ja. En het is net leuk, maar dat liep s'nachts. En man is niet gebeurd. Dus ja, nou ja, daarna heb ik nooit weer opgedacht. Want ik bedoel, dan is het leven totaal anders. En ontmoet ik weer een hele boeiende vrouw. Ja, wat zal ik nou voort? Ja. Dus dat is een van de redenen, maar wel een hele belangrijke Ja. reden. Dat is ja. Lekker worst, ja. Oeh, Dat is een feestje, jongens, zou ik het dan zeggen. krijg ik honger. Oeh, jongens, heerlijk. Nou ja. Nou ja, en dan krijgen we gemeente Noord, is het op zijn Fries? Noord-East-Friesland? Wat is Friesland? 1 januari is wat een nieuwtje. Ja. En een jaar later komt dan de medeelde voorbij. Nee. Maar? Nee. Maar toch. En hier later zijn ze toch nee. Oké, 4 uur later. Dat zou kennen. Maar het is wel een typisch gevalletje Fries bestuur, hè, hoe het dan reageert. Ik, Het schiet niet op. ja. Ik vind gemiste kans. Ja. Echt. Maar het is toch ook typisch Fries? Hele gemiste kans. Ja. En ontzettend jammer. En we trekken alleen maar Joden terug. Dat ken nooit ons. In Greensland had het toch op in een tijdje de midden ongeveer Ja. uitvoeren hoe die herindeling moest. Ja, maar ja, En klap erop en kleer. praat nog net over Greensland. Ik meid ze dat wel mij. Dat we daar een keer in dingen zetten vanzelf. Hè. En ik zit ook nog in stichtingen in Greens. Maar dat gaat wel los als bus, ja. Dat vind ik wel interessant. Om te constateren en te analyseren. We hadden erop. Want wij doen het goed. Ja, dat. Ik ken het, Maar is het net een Friese ziekte? ja, dat zeg ik, ja. Maar ja, Wel lullen, surfen Ja. en uiteindelijk gebeurt er... Nou, ik wou zeggen gebeurt er niks, maar... Gebeurt het gaat wel, maar het we gaat rennen wel net dreig. voorop. Nee. nee, dat is typisch Fries. Ja. Nou, maar Ja. dat goed, dat... Wat is dat? Ik had dat eens een keer... Maar is dat winst of is dat verlies? Wat Ja, nou ja, had in ik wel, sommige je kende dat romantiseerd, het had iets moois. Ja, maar in sommige gevallen is het wel goed, wel mooi, wel aardig. Want dan zeggen wij heel braaf, dan hebben we draagvlak. Ja. Maar ja, goed, dan komen we even bij de Friese Nassau's, want dan moesten we het ook nog over gaan. En ik zou het dagboek meenemen van Willem Frederik, maar die heb ik door de tas gegooid, want hij is zat dik en zwier. Ik denk, dat zou ik me een brik brak. Maar die man, die stadhouder Willem Frederik van Nassau, stadhouder van Friesland, Groningen, die constateert dat al. Dat is zo mooi, hè? Dat die bestuurscultuur van Friesland analyseert. Ja. En als dat dan leest, dan denk ik, wauw, niks verhoren. Niks verhoren. En had er een oordeel over? Of een mening over? Ja, hij vindt het niks. Nee. Nee, hij vindt het soms heel vervelend. Ja. En hij houdt echt de schuld om de Friesen, dan hield het. Dat ze altijd maar praten en dan staat er ook nog
Ja, en dan heeft ze met hem praten, heeft ze wat aanpraat, zei er. En dan draait hij om en dan zeggen ze wel wat oors. Ja. Willem Frederik? Stadhouder Willem Frederik. Wanneer weer, wat voor tijd houden we door? Wij hadden door het einde van de 80-jarige oorlog. Want hij had Friesland nog aan het einde. Hij had nog vochten als laatste stadhouder in de 80-jarige oorlog. En is 1960. Ja. Ja. Zullen we even een plaspauze houden? Nou, ja, doe maar. Maar het is spannend. Ik hou wel zin om even... Ja, maar even frisse even lucht. frisse lucht erin. Ja. Ik ben heel Titsi, net zo vreselijk lang, ik weet even net voor jou, denk ik, fractievoorzitter West. Toen heb ik met de pers een soort te krijgen. Ja, ik vond dat mooi. Dat is nog... Maar dat is een belangrijke taak. Ja, nou dat is een dierbaar onderwerp voor mij. Waar is de waakhondfunctie van de democratie? Volgens mij ga Jo een keer zijn. Vroeger schrokken we harder als we Ja. maar slechte berichten in de oude kranten staan. Ja, klopt, ik zei. Ja. Maar dat is, nou, hier is een beetje angst, hè? Ja, want net dat ze kritisch zijn om kritisch te wezen. Maar omdat de journalistiek dan beter functioneert. Maar juist. En dan kreeg hier was ik beoordeeld. En dan was ik gefileerd. Hoe kun je dat nog zeggen? Want dat is nog eens hoors, want ze moet al hier commercieel denken. En ik denk wel eens, ja, wat is dat kritische van het verhaal? Hoe slim is dat? Ik vind dat slim, want het houdt u net scherp. En dat is echt zo. Het houdt dus net scherp. Dat mis ik. En ik van mezelf denk ik, nou, vrienden, een beetje kritischer. Gaat het alleen om yield? Dat er minder tijd is van die journalisten? Ja. Of zit er nog iets anders bij? En verlies zo'n scherpte of een... Ja, het is injong terug yield, terug commercie, zeg maar. Dat er de oplagen, advertentie, alles. Dus yield. Maar we ben ik al hier wat minder kritisch worden. We scoren al hier een beetje op. Van, ja, dat is moeilijk om een goed woord ervan te vinden. Maar, nou ja, minder polarisatie. Ja. Zij is het. Ja, maar daar holt niet toch ik net van? Nee, dat klopt. Omdat ik in het besturen iets regelen wil. In het besturen, en dan kom ik er net maar hier en daar bloot en hier en daar. Maar in de journalistiek, maar ik wil bekritiseerd worden. En dus is die pers ik opscoot. Want het is al je wat koekoek eens zang. En misschien is het wel weer goed. En daar ben ik van overtuigd. Dan komen we misschien tot een heel essentieel punt. Dat er maar weer eens wat scherpte komt. Dan kan iedereen zich beter profileren. Ook het CDA. We hebben iets vreselijks maken in een hard woord. Ja. Ja, dan ben ik wel bij alle mensen geweest. Die het betrof. Hield hij het weer. Maar dan moest je opletten. Want we hebben nog even het vinden van de moordenaar van Marianne Vaatstra in het woord. In november 2012. Dan moest ik verschillende families bezieken. Maar dan moest er dus ook verwaken dat het er net te dicht op zit. Ik vind dat het... ja, het heeft best spanning, jongen, maar het is... Ben je op dat moment... Uiteraard ben je op dat moment in functie en kun je net al je emoties gaan laten. Nee. Maar je stappen dus in Mandis bij twee oudere mensen in het huis zien. Ik denk maar dat hij toen nog wat ouder was, die ouders. Ja. Waas zoon. Ja. Het meest verschrikkelijke die in haar wat er de ouderen jaren, we zeggen in Noord-Nederland gebeurd is. En dan zie je die ouders in de heren. Ja. En
Ik hier wel een unieke positie, want ik kwam bij de familie van het slachtoffer. En ik kom bij de familie van degene die het dieren had. Ga je dan horen een keer om in functie te blijven? Of is het lekker om in die functie te wijzen omdat je eigenlijk die mensen in de eigen show aan het denken van? Nee, ik denk nee. Ik dan denk ik wat hek toch wat budgetten kennen voor deze mensen. Ja, nee, in, maar... Nee, op dat moment hek. Ja? Helemaal, ja. Echt wel. Die mensen die knallen uit elkaar van verdriet, pines, kanten, weet ik veel wat al. Ik denk dat als een mens iets vreselijks overkomt, weet je van tevoren nooit hoe het in je reageert. En je weet het van jezelf echt niet. Nee. En mensen reageren al je oors, echtpaarden, de mannen, de vrouwen enzovoort. Maar er hoest eigenlijk niks. Er hoest helemaal niks. Er mag er even wijzen, er mag hartje. Ja. Maar los van wat jou aan hun bijdragen kennen of uitstralen moeten, zij stralen ik iets uit op jou. Ja. En dat komt binnen. Ja. En dat is vreselijk. Ja. Wat er in die eigen van die twee stiert. Ja, dat is wel begrutsen. En dat is nog te zacht uitgedrukt. Ja, want ik denk, ze is zat tegen de oorlog te komen. Die had een totaal oorleven nou als ik. Ja. Die zitten gevangen voor de rest van hun leven. Ja. Dat is ik zo. Ja. Maar ik mag net er tegenkomen. En dat is eigenlijk wat ik een beetje ziek. Ben je dan eigenlijk blied, maar die functie als burgemeester, omdat dat van jezelf dan ik een... Die had ik van Dominee. Ja. Ik zei net dat ik bewust afstand hou, want de afstand klinkt weer, maar begripsvol, maar net te dicht. Nee. Ja, die is best moeilijk. Die is heel moeilijk zelfs. Aarsen houdt dat werk een keer op. Ja. En geen waar je horen dan de nevenfuncties ook op. Want je zit net meer via je werk midden in dat invloedrijke centrum van de vrouw. Nee. Maar het is zo'n wezenlijk onderdeel van jouw leven. Ja. Is dat een angstig perspectief? Ja. Ik vind dat je nog wel een rare kern rijdt. Vind ik niet zo leuk. Ik heb daar heel veel moeite mee. En dan word ik schrouwer. Van wat? Boeken. Fictie denk ik, of nee? Wat daarst? Nee, weet ik niet. Biografieën. Wat voor biografieën? Ik ben al lang aan de gang. Maar een boek. Maar ja, ik heb geen tijd. Dus dat gaat heel langzaam. Over een bekend persoon. Waar is dat? Doe me niet. Cellen. Ja. Jacobus Hendricke Cellen. De man die het in de jaren 20, begin 80 nog gereformeerd Friesland op zijn kop zetten. Ja. Geweldig. Wat een man, hè? Ja? Dat zijn levenswijze absoluut net overeenkomt met wat er 's nachts verkondigt. Nee. Dat is apart. Ja. Dat ik dat leuk vind. Ja, dat verbaast mij echt. Ja. Dat verbaast mij echt dat jij dat leuk vindt. En vertel maar, waarom? God, waarom? Die vraag ben ik dus aan het onderzoeken. Ja. Misschien is het wel, ik denk, ik probeer iets. Maar misschien is het wel de worsteling die het iedereen had. Er wordt iets van je verwachten. Wij, tenminste in mijn leven wel, zo ben wij opgevoed. Er wordt iets van je verwachten, dit zijn de regels. Willekeurig, of geschreven of ongeschreven. En daar heeft hij om te horen. En toch, je mag wel eens naar links of je mag wel eens naar rechts. En hoe hebben mensen dat dan dienen? Maar ben die grenzen dan zo manifest, omdat je zo'n gevoel hebt van ik heb een taak of een opdracht of een functie in het leven, dat die grenzen daar toch zo zichtbaar binnen en dat daar toch die grenzen juist zo fascinerend worden? Ja, maar die grenzen zijn vaak worden, maar vroeger werden ze er wel. Hè? En vanuit dat maar redeneren dat hij naar mij kreeg, tenminste ik wel.
Ja, maar je als burgemeester, of nou ja, laten we zeg maar even in die traditie van jouw familie zetten, ga je meer, laten we zeggen, taakbewustzijn als een gemiddelde Ja, denk het wel. bouwvakker of kunstenaar of Dat weet wat ik ik niet maar. helemaal zeker, maar ik denk het wel. Ja. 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 En Een taak in het leven. Juist. Dat is zo. mooi daarbij de behorende grenzen die daar voort Ja. Ja. Meer ethisch en zo. Ja. Ja. Wij hebben natuurlijk vroeger heel erg gemaakt, dit doen we net en dat kan wel en dat doen we net. Nee. Ja. En dan is het wel lekker om even te zien bij een boorman die echt dat soort grenzen had, maar die er willen ze weten terug in de brek. Ja, of wat ik nog tot de dekken kom, wat toen ik net al je bekend weer, maar in de bron wel vermeld worden. Ik denk, verhip, het is mooi te pakken hoor. Ja. Wie in de zomervakantie, wie in Krekbron, naar een hele mooie reis in Amerika, ongelooflijk mooie reis. Dat weer heel apart, want normaal zou ik net naar ondergang wijzen, ik weer boven op typen, een artikel. En ik denk, wat is hier akelig? Het weer onheimlich stil. Heel apart stil. En de schrik sloeg me om het hart. Ik denk, dit is heel apart. Dus ik ging tot het huis. Ik ben eerst in de keuken geweest. En toen begon ik om haar te roepen. Maar ik wist dat ze voort weer een winkel in. En toen kwam ik, dan moest ik samen naar de kamer, naar de keuken. En ik kwam weer waarom. En toen rond ik dus zijn gang en toen zei ik al lezen. Nou, ja, dat zei ze direct wel dat het totaal mis weer. Hè. Dus dan naar de ambulance, naar het ziekenhuis en alle oud. Dit wie man die te midden. En ze waren te midden echt stom, maar ze weer dus al voort, weer net met de bark met niks. Nee, dramatisch. Maar ja, dan ja, alle clichés binnen dan van tapas. Ja, hè? De wereld zit stil. Wat mat ik? Nou, dat was het compleet gek. En dan moest ineens ik zoveel regelen. Denk erom, dan moest zoveel regelen. Oren met de kop bij. Dat is niet eens tijd. En dat is misschien ook maar even goed? Of? Ja, maar dan was als al je een beetje voorbij is, dan ben je dus dever. Ik kon echt helemaal niks meer. Ik weer totaal uit mijn concentratie. Dat had ik heel lang door, want ik dacht, ik krijg Alzheimer. Dat heb ik heel lang toch. Ik heb niks meer onthouden. Maar dat bleek dan bij de kwaal te hebben. Nou ja. En dat is wel even. Nou ja, even, ik zeg het nog maar simpel, maar het is een heel dal wat je langzaam erom moet. Maar het gaat nooit daar bij die waai. Ik nog net. Nooit. Maar ik heb nu een relatie en dus ben je toch vol bewust mee bezig. Ik denk, ja, wat ik nu heb, ik een enorme rijke schat. Dat moet ik wel koesteren. Ja. En dat is dus echt heel apart. Een van de partners gaat eerst het budget dat die partner die het eerst gaat nooit ervaren zal wat het is als die je verliest. Nee. En als die eerst dan pas komt erachter. Oh, dan, ja, oh nee, ja. Had een burgemeester een leeftijd dat hij maar pensioen mat? 70. 70. Yes. Oh, dat ben je nog al lang. Nee. En op 1 januari 2019 ook nog Nee. net. Nee. Dat is die werk goed niet. En dan kun je nog een periode waarnemer worden. Maar dan kan ik net.
boekbeschouwen. Hè? Nee. Dus dat conflict maar weer eens even oplossen. Maar is het een uitdaging of is het een verlenging van je loopbaan, waardoor je nog net uit dat centrum van de macht komen? Nou, als ik nog heel eerlijk ben, dan is het wel het laatste, ja. Nee, maar goed. Geen illusies. Als ik mijn pensioen ga, word ik graag schreeuwer worden. Nou, kom ja. Maar ik nou nog duidelijker. Dat is de groot Bedankt, hè. Hartstikke bedankt. Wel. Volgende keer. Nou, ontzien. Wel thuis. Ja, Doeg! even een blik op het husken. Nou, even voorzichtig, hè. Jouw hek. Ja, Doeg! ontzien. Dit programma waard mij mogelijk maken door vakantiepark Klein Vaarwater, de afslag wonen en loon- en aannemersbedrijf Nachtegaal Ameland.